Hallo, wacht even. Ik zoek even het beter licht. Ja, wacht zo, ja. Wow. We zijn nu in een prachtige strit, hè. Maar waar zijn we? Wat is het? Daar is het. Moet je zien. Daar. Daar. Ligt het achter in de comment. Mwah. Prachtig. Pa, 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 pa. Hallo. Hi. Nou, kom maar op. Wat heb je voor us? De griet en Suwad is 8 minuten. Oh. Doen we dat? Suwad, goeie. Goeie. Haast. We hebben haast. Oh. Vriend. Terug. Ik zag er een vlakbij waar mensen kunnen zijn. Terug. Ik zag een kei. Oh, hier bij de boer. Terug. Nog eentje terug. Ik zeg een kei. Wat even. Kijk. Links. Kijk. Daar. Oh. Ja, zie je maar dat? dat is ook boer op het erf. Ja, maar ja. Ja, Nee, dat we net. ging ook nog maar één van de twee. Nou, hè? Ja, nou dat durf ik net, hè. Waar ik naar weet je wel. Ja? Ja, ik heb wel achternieuw. Mooi wij op jouw terrein even die foto dan mooi Ja, kijken. oh ja, Dus dat ik weet het maar dat even. mij wel. Helemaal goed. Hé, dankjewel. top. Helemaal goed. Goed zien mij, kom goeie. Goed zien mij is. Kom zo mooi. Kom zo van mij mooi. Is dat leuk? Is dat leuk? Is dat leuk? Tussendoor. Ah, Boggie. Kijk nou maar, jouw kans die zegt maar. Nou, vind ik het wel leuk. Huh? Waar is die kei nou dan? Oh jeetje. Kijk, wauw. Oh, wat een mooie een met horens. Ja, bij hem. Top. Masterchef, een kei. Gaan we terug naar de auto, gaan we naar verder. Stuart. Ja, zo is het zuur. Dus zin, die je bijna onder. Bijna onder. En hondje, get mooi, hondje. Wat een veel vlinders. Oh, wat mooi. Yo. Maar bestel... Maar- Ja, wel. We moeten terug. Oh. Ja, we moeten terug. Kom. Oké, nou go. Kom, ik mooi, hondje. Kom mooi in de auto. Het is een jongetje 81. Nou, Gitty. Hier een onbekend persgebied, maar. En dit kanon, het dit waar beschermen. Goed bezig, kanon. Dat is net filmt. Sukkel. Nu ben ik al lang wekker. Ja. Oké. Dit kanon komt uit de 80-jarige oorlog. Toen de Spanjaarden dit plakje innamen. En toen het dit kanon dus beschermen. Denk ik. Ik weet net of het klopt. Misschien wel, misschien net. Maar ja, waarschijnlijk weet hij iemand wel. Dus als het wel klopt, laat het weten in de comments. En als het net klopt, Sorry. ja, sorry. No time to lose. We have to go. Een tankding. Een mini-tank ding. Een mini-tankding. Dat Is dat leuk? Dat is leuk. We steken op Wat is dit? Dat vind ik leuk, ja. Je ziet wat brievenbus. Dit. Oh, pre-summer party. Dit is iemands brievenbus. Maar het is wel iemands... Goh, wordt echt even bijtanken. Oeh, die is goed. Wij zijn al zo lang bezig. We moeten echt even bijtanken. Maar wist je al welk dwarpje deze tank zit? Deze is heel moeilijk. Ik zou zeggen, leed achter in de comments. In de comments, we love you. Als Jim dit weet, hè? Nou, dan komt ze vandaan. Oké, we moeten weer even wat actie erin brengen. Ja. Waar moeten we heen? Want we hebben net zo volle tijd meer. Nee, Als dus we, zou zoeren. zo doen hebben we. Dus wij kunnen je... De som is half. Waar moeten we heen? Om op die laatste punten te pakken. Je idee, zo shin. Zo zeg, ja. We gaan zo shin. Kruisjes. Olbekoop. Openkoop. Maar dat is maar 15. Oh, Rien heb ik nog net in. Rien? Nee, Rien. 20.
En de tieken. De tieken is op mijn jochen. Ja, jawel, de tieken is al best. Charlebert, is die al best? Ja. Ja, ik al hè. Eerste littens. Ja. Ja, groot uit zijn volle bloeden. En wat matten we nou? Wat zo. Oh, dat is ik al best, toch? Wat zo. Ja. Nee, ze droeg allemaal het hond. Mooi. Dan gaan we Veenwoorden. En van Veenwoorden gaan wij naar Droegenham nog, denk ik. Ja. En dan Veenwoorden, Droegenham en dan Loud. Let's go. Dit zit wel bij Ruud. Ja. Maar geven jullie eten? Ik heb wel echt honger, man. Ik. Oké, let's go. We binnen in de endgame. En we gaan nu naar Veenwoorden, Droegenham en dan jou het. En ik had er een goed gevoel voor. Ik ga die laatste puntjes harken. Ja, Veenwoorden, de endgame is on. Het is ook nog een fair trade gemeente. Fair trade gebied. Veenwoorden. Pakken ze! Pakken ze! Part of the game, part of the endgame, baby. Oh, er komt een kek een trein aan. Oh, nee, maar dat moet je, nou, sluit deze maar af. Dat moeten we erop. Oh, ja. Oh, die kant op? Oké, en dan nu. Go. Hij komt nog niet. Wat een plakje hier net. Ja, ik ben die auto vandaag helemaal zat. Nou, Ik wil... dat was wat. Kijk, wacht. Ik doe uit mijn handen. Kijk, ja, hier. Wat was dit is wel een mooi station, vind ik, hè? Nou, ik wil mooi de trein. Maar Het is een prachtig station. En wist nou, we hebben binnen. Drop het in de comments. Next! Nee! Droegham! Hallo. Wij zitten lekker bij de pizzeria. Nou, zus het is. Ja, je moet de chill zezen. Achter elke zin. Oké. Maar dat doen we nou eens pauze hier. Je mij op zoek naar het feitje hoe dat kleert we hem nou binnen. Oh, een feitje. Ja, leuk. Helemaal goed. Ja, oké. Helemaal goed. Doei, succes, lekker eten. Dankjewel. Oh, wat leer. Ze zezen lekker eten. Ja, nou dat zal ik. Lekker. Wat zullen wij lekker eten? Zonder stress, want wij winnen toch wel. Rut. Ben nog iets We matten dus een feitje hoe vinden we het? Ja. Hoe? Oh, laat ik nog even. Oké. Daar zit erop. Ja. We gaan naar de puntentafel. De uitslag. Eerst krijgen we dus verschil hier. Ja. Oh, oké.